Wij willen de garantie dat windmolens op het land worden opgeruimd. En niet op vrijwillige basis zoals het nu in de stukken staat. Is het een zwarte dag voor Friesland en voor de politiek verantwoordelijken. En voor ons nageslacht. De VVD zal in het verdere traject trachten de schade zoveel mogelijk te beperken. Rapporten uit Denemarken, uit Duitsland en vooral Denemarken, waar letterlijk staat dat de helft wat opgewekt wordt door windenergie wordt geëxporteerd naar het buitenland. Denkt u eens na dat die 530 megawatt daar de helft van bijvoorbeeld naar België of Frankrijk wordt geëxporteerd. 430 en heel staat wat nou betreft een punt achter. Daar gaan we voor, maar daar bloot het wel bij. En omdat wij heel erg duidelijk binnen dat beide opties voor u mogelijk binnen, zowel op het mar als op het land, binnen wij erg blij met het lef wat Friesland voor de Wien Sjenlitten had om de handschoen op te pakken om naast het Wienpark Friesland in het IJsselmar op land te onderzoeken wat er mogelijk is. Het streven is nog altijd een windmolenvrij Friesland. Want windenergie opwekken maakt nevens us zo volle mogelijk baren op zee of op die plakken, daar dus inwoners er geen hinder meer van ondervinden.